Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. De Caribische gulden. We weten al lang dat hij eraan komt. Het is een nieuwe munteenheid voor Curaçao en Sint Maarten. En dat heeft een hele lange voorbereiding gekost. Maar om te weten wat zich nu precies gaat afspelen, wanneer krijgen we de munten, wat zijn de voorwaarden, de inleveren en dergelijke. Maar vooral, hoe ziet de munt eruit? Daarover was een informatiesessie bij de Centrale Bank. Waar wij spraken met Lonneke Reinhard-Vervuurt. Die uitlegde hoe het hele traject is gegaan. Wat voor mogelijkheden er allemaal zijn met het nieuwe geld. Maar vooral hoe goed het beschermd is. Interessant om te zien, want we krijgen er dadelijk allemaal mee te maken. We hebben net een mooie presentatie gehad over het mooie geld. Want op de eerste plaats is dat belangrijk. Hè? We krijgen een hele mooie nieuwe biljetten. Yes, absoluut. Ja, ik kan hier even een sneak peek laten zien van de 10. En ze zijn inderdaad, al zeg ik het zelf, heel erg mooi. Ja. Hoe lang heeft het er nou geduurd voordat het... Wanneer zijn jullie begonnen hier met dit hele traject? Het hele traject is eigenlijk 5 jaar geleden. We hebben er 5 jaar hebben wij er als projectteam in alle stilte keihard aan gewerkt. En eigenlijk is het natuurlijk nog iets langer terug, want eigenlijk is het natuurlijk in 2010 met de ontmanteling van de Nederlandse Antillen is natuurlijk het besluit was al genomen om een Caribische gulden te introduceren. Maar je kunt zeggen dat we 5 jaar geleden, in 2019 was dat, dus alweer 6 jaar geleden, zijn we echt full swing aan de slag gegaan aan het project. Over smaak valt niet te twisten. Iedereen heeft andere smaak. Is het moeilijk om tot iets te komen waarbij heel veel mensen het mee eens zijn? En op Curaçao en op Sint Maarten, al die mensen die bij betrokken zijn. Exact, dat is inderdaad was een van de grootste uitdagingen om een thema te vinden waar zowel de mensen op Curaçao als de mensen op Sint Maarten zich in kunnen vinden. Want een bankbiljet, niet een bankbiljet, alleen maar een valuta van een land, is natuurlijk ook een stukje identiteit. Hè? Je moet je daarin kunnen herkennen, je moet kunnen zeggen van hé, dat is van ons. Dus er zijn verschillende thema's de revue gepasseerd. Dat is ook interessant. Dat is heel interessant. Elk thema had toch wel iets waarvan we dachten van ja, nee, dat kan niet. En uiteindelijk zijn we dus op de onderwaterwereld uitgekomen. Dat hebben we al eens eerder uitgelegd. Dat is een metafoor. Dus de vissen zwemmen vrij rond en die kennen geen grenzen. En dat is eigenlijk hebben we dat ingezet als metafoor voor de monetaire unie die wij met Sint Maarten vormen. En daarnaast wilden we de eilanden ook op de kaart zetten als treasures of the Caribbean met onze prachtige onderwaterwereld en de mooie bezienswaardigheden. Nee, het ziet er prachtig uit. Maar toch, dat hou je altijd. En zijn er in de politiek mensen die zeggen waarom is het in het Nederlands? Kunt u dat uitleggen? Waarom niet in het papiamento en Engels? Ja, we hebben ook daarover nagedacht. Alles is nagedacht. Alles is nagedacht. Het heeft niet voor niets 5 jaar geduurd. Maar het is zo dat de regeling, dus de wet, de regeling gemeenschappelijk geldstelsel Curaçao en Sint Maarten, daarin staat dus wat er op de tekst van de munten is in het Nederlands. En toen hebben wij gedacht van nou, dan wat doe je dan met de bankbiljetten, want daar waren we eigenlijk vrij in. Maar dan zit je met, Curaçao kent het Nederlands en het papiament als officiële taal. En je hebt natuurlijk ook Sint Maarten en daar kennen ze dan het Engels en het Nederlands als officiële taal. Nou, je kunt niet 3 talen op een bankbiljet zetten zoals je wel ziet. En toen hebben we gekozen uiteindelijk om voor de gemeenschappelijke taal te gaan. En dat is dan het Nederlands. En omdat de munten ook in het Nederlands, de tekst op de munten ook in het Nederlands staat, hebben we gedacht van nou, dan trekken we dat door ook naar de bankbiljetten. 31 maart is de grote dag. Dan ga je naar je pinautomaat en dan krijg je geld in deze nieuwe biljetten krijg je dan. Het is ook een heel traject hoe lang je nog geld kunt wisselen bij commerciële banken, bij de centrale bank. Nou, je kunt 30 jaar later kun je nog steeds naar de centrale bank met je oude geld. Dus dat is goed geregeld. Maar om hoeveel geld gaat het in totaal? Er is op dit moment 540,5 miljoen gulden in omloop. Dus $500 miljoen. Ja, inderdaad. Dus en de bedoeling is dus dat geleidelijk uit de omloop wordt gehaald. We hebben natuurlijk een co-circulatieperiode van 3 maanden, waarbij je dus nog met de Nederlands-Antilliaanse gulden cash kunt betalen. En de bedoeling is dan wel dat je, als je cash betaalt bij een supermarkt of waar dan ook, dat je dan wisselgeld in Caribische gulden krijgt. En op die manier dan het geld geleidelijk
Ja. Ja. En als je nog een koffer met geld hebt liggen met de huidige munteenheid, heb je dan een probleem of niet? Dat hoop ik niet, als je een probleem hebt. Ik hoop dat je dan kunt aangeven waar dat geld Dat is een erfenis. vandaan komt. Ja. Maar inderdaad, dat kun je, bij ons is dat, bij de centrale bank is dat vanaf als je 2.500 of meer komt wisselen, moet je daar zoals ze dat noemen, een source of funds formulier voor invullen. Dat je aangeeft van, wat de oorsprong is van het geld. Bij de banken, commerciële banken ligt het bedrag volgens mij iets hoger. Maar ja, dat zijn regels die gelden ook nu al. Dat is niet iets wat door de Caribische Gulden ineens verzonnen is. Die regels, dat zijn internationale regels. In het kader van de strijd tegen het witwassen. En daar houden wij ons ook aan. U legt uit dat het geen manier is het is geen anti-witwasoperatie. Dit is gewoon een wisseling van een nieuwe munteenheid. Procedure, ja. Klopt. En nogmaals, daarbij moeten we ons natuurlijk wel houden aan de regelgeving op dit gebied. Dus het is niet zo dat het is een omwisselprocedure en we schuiven alle regels aan de kant. Maar in beginsel gaat het natuurlijk wel om een omwisselprocedure. Ja. Als ik 2 weken lang elke dag 2499 kon wisselen. Precies, dan gaan we wel zeggen, Oscar, dat je bent er nu te vaak. Kom maar eens even mee. En, er zijn natuurlijk wel red flags waar we op letten. En daar worden wij ook speciaal in getraind, het personeel van de kasafdeling. Om toch dat soort onregelmatigheden te kunnen ondervangen. En dat geldt voor Curaçao en Sint Maarten, 31 maart, op beide dagen, beide landen. Beide landen 31 maart, in circulatie. En we kijken er heel erg naar uit. Ja. Bedankt. Ja, dankjewel. Ik moet het zelf zeggen, ik heb het biljet in handen gehad. Het ziet er prachtig uit. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.